Ja, geloof het of niet, maar vanaf het allereerste moment dat ik er even aan mocht voelen, mocht ruiken, in mocht zitten en alle informatie kreeg over de nieuwe vijfde generatie Toyota Prius, heb ik uitgekeken naar het moment dat ik er voor de allereerste keer mee kon rijden. Net als de eerste generatie Prius, dik 25 jaar geleden, beloofde de vijfde generatie Toyota Prius opnieuw een mijlpaal te worden voor het Japanse automerk. Was de eerste generatie Toyota Prius de basis voor alle Toyota's die daarna kwamen? Dik 73% van alle verkochte Toyota's op dit moment hebben een geëlektrificeerde aandrijflijn en dat wordt alleen maar meer in de toekomst. Deze nieuwe vijfde generatie Toyota Prius gaat opnieuw de basis zijn voor op handen zijn de nieuwe Toyota's de aankomende jaren. Hoe? Nou, met mooie, innovatieve technieken, waaronder een zeer verfijnde en zeer veelbelovende plug-in hybride aandrijflijn. In deze video vertel ik jullie dan ook alles over mijn allereerste ervaringen achter het stuur en hoe de nieuwe vijfde generatie Prius mij deze eerste kilometers is bevallen. Laat ik eerst even beginnen met de persconferentie die ik vanochtend heb aangehoord gedurende de introductie van deze Toyota Prius in het Duitse Hamburg. In die persconferentie liet Toyota namelijk even een stukje zien van hun aanpak voor de aankomende jaren. Hun aanpak van het elektrificeren van het wagenpark, iets waar ze in principe al dik 25 jaar mee bezig zijn met onder andere de Prius, maar denk ook aan modellen als de huidige generatie Corolla, natuurlijk ook de RAV4, allemaal geëlektrificeerde Toyota's die al jaren dus deels elektrisch rondrijden. Al jaren dus zorgen voor het reduceren van de CO2-uitstoot. Want wat Toyota zegt, daar hebben zij absoluut een punt. We kunnen niet alleen bijvoorbeeld denken vanuit ons kleine kikkerlandje. Dat is logisch, daar zijn we het volgens mij al jaren over eens. Want het betekent onder andere dat elke afzetmarkt voor Toyota in Europa, hele belangrijke markt voor het merk, elke land heeft een andere aanpak. Op dit moment is bijvoorbeeld in Zwitserland plug-in hybride heel erg populair, terwijl een land als Italië weer vraagt om hybride aandrijflijnen. In Duitsland rijden ze nog wat langere afstanden, ook daar is een hybride immens populair, zij dat daar bijvoorbeeld ook weer steeds meer vraag komt naar volledig elektrische auto's. Maar wat wel duidelijk is, en ook voor Toyota, we gaan naar een volledig elektrische toekomst om echt te zorgen voor een flinke CO2-reductie, maar ook zeker voor Toyota het CO2-neutraal zijn in 2040. De Prius wordt in Nederland louter geleverd in combinatie met de PHEV plug-in hybride aandrijflijn. Een samenspel van een 2 liter vijfde generatie benzinemotor die samenwerkt met een elektromotor en die zijn energie haalt uit een 13,6 kWh lithium-ion accupakket. Daardoor is het mogelijk om volgens de WLTP-testmethode maximaal 86 km volledig elektrisch te rijden en dat met een CO2-uitstoot van een zeer lage 11 gram per kilometer. Een fors bereik gezien de inhoud van het accupakket dat bij vele andere plug-ins doorgaans zorgt voor een range van om en nabij de 50 km. Om ervoor te zorgen dat deze waarde ook gedurende koude weersomstandigheden wordt behaald, monteert het merk daarnaast een efficiënte warmtepomp. Nog steeds een unicum in de plug-in klasse en een absoluut teken dat Toyota er alles aan doet om de CO2-uitstoot te reduceren. Wel een kleine side note, deze afstand van 86 km geldt voor de instap Dynamic versie. Deze staat op 17 inch lichtmetalen wielen met aerodynamische koffers. De andere uitvoeringen staan op 19 inch en dan zakt de EV range naar maximaal 72 km op een volle acculading. Is het accupakket leeg, dat je overigens op kan laden met een eenfase 3,3 kW boordlader, dan blijft er nog steeds een erg efficiënte hybride Prius over. En oh ja, wat ook uniek is, is het feit dat de Prius plug-in in EV-modus beschikt over een behoorlijk potente 160 pk. Het gecombineerde vermogen inclusief de brandstofmotor bedraagt 223 pk en daarmee sprint de Prius in 6,8 seconden naar de 100 km per uur.
Wel heeft hij een opvallend lage topsnelheid van 177. Klinkt niet verkeerd al die theoretische cijfers over de Prius plug-in hybrid, maar hoe bevalt die in de praktijk? Hoe voelt die aandrijflijn om te beginnen bijvoorbeeld aan? Nou, ik kan je vertellen, zeer potent. En ik denk dat ik daarmee de auto echt wel perfect omschrijf. Want in welke modus je auto ook rijdt, in volledig elektrische modus of in hybride modus, de modus die we al wel jaren kennen van Toyota, het is een erg rappe auto. Zelfs als je volledig elektrisch rijdt, dan merk je gewoon dat die 160 pk sterke elektromotor ervoor zorgt dat je altijd meer dan voldoende vermogen hebt. Sterker nog, je moet gewoon opletten dat je net als nu in deze druilerige weersomstandigheden niet te maken krijgt met doorslippende voorwielen. Want er wordt behoorlijk wat vermogen losgelaten op de voorwielen en op dat moment voelt die Prius plug-in hybrid ook gewoon aan als een EV. En dat is iets dat ik niet eerder heb ervaren in een plug-in hybrid. Het is ook in combinatie met dat vrij lage wagengewicht voor een auto in deze klasse. Iets meer dan 1500 kilo met een plug-in hybride aandrijflijn is gewoon opvallend laag. Sterker nog, ik denk niet dat er momenteel een andere plug-in hybrid in deze klasse is met een dermate laag gewicht. Moet het jullie heel even schuldig blijven om het echt uit te gaan zoeken tot in de details? Maar dat is niet het geval. Dit is volgens mij de lichtste plug-in hybrid van dit moment. En dat in combinatie met het forse vermogen zorgt voor heel veel rijplezier. Helemaal dus in EV-modus, maar wel even opletten, want als de aandrijflijn dus niet in die specifieke EV-modus staat, maar bijvoorbeeld in de automatische modus en je geeft iets te enthousiast gas, dan wilt je ook wel eens gewoon de 2 liter benzinemotor aanspreken. Dan combineert hij het vermogen van beide en dan heb je dus 223 pk tot je beschikking. Maar eigenlijk is dat niet nodig, want je kan tot 130 km per uur echt zeer vlot accelereren in die EV-modus. Het is echt een potente auto. Ik merkte ook gewoon op dat ik gedurende het rijden door de stad Hamburg had ik echt zoiets van, oh, ik schiet hier even voor, ik ga daar even heen, even net even iets vlotter accelereren. Het is gewoon ontzettend leuk om te doen, omdat hij ook in elektrische modus zoveel vermogen heeft. Maar belangrijker om te weten is echter dat op het moment dat het accupakket is leeggeraakt, daar heb je in theorie dus best wel wat kilometers voor nodig, dan is het nog een hele zuinige hybride. En dat is uniek van Toyota. Want wat zij heel erg slim doen, is op dat moment het vermogen van louter de elektromotor een klein beetje temperen. Op dat moment gaat hij juist weer zo optimaal mogelijk samenwerken met de benzinemotor. Dus je komt echt nooit vermogen tekort. Maar het is niet zo dat hij overdreven hard gaat accelereren op enkel de elektromotor. En dat zorgt er onderaan de streep voor dat er een optimale balans is tussen de samenwerking met de benzinemotor, de energie in het accupakket en dat niet dat accupakket overdreven snel weer wordt leeggetrokken, maar echt wordt bewaard voor de momenten dat hij iets toe kan voegen voor wat betreft het reduceren van het brandstofverbruik. En ik kan jullie uit eigen ervaring vertellen dat zo'n Prius plug-in op de langere trajecten ook met een leeg accupakket zelfs zuiniger kan zijn, zuiniger is in potentie dan een normale hybride versie. Ik heb dit dus ook ondervonden een aantal jaar geleden. Toen ging ik met de vorige generatie plug-in hybrid. Die kon helemaal niet zo ver rijden dan deze versie, had 100 pk minder. Jawel, die was 100 pk minder sterk. Maar ik ben met die auto onder andere naar Mont-Saint-Michel geweest, een vakantie naar Normandië. En ik heb volgens mij in 1 week tijd 2500 kilometer gereden. Als ik het goed heb, ik kan er een paar honderd kilometer naast zitten. Maar ik weet wel dat ik gedurende die vakantie enkel thuis ben weggereden met een opgeladen accupakket. Maar ik heb dus ook nergens meer kunnen laden gedurende die vakantie. En dat betekent dus dat ik ongeveer 2450 kilometer heb gereden als hybride. Met een gemiddeld verbruik van 1 op 30. Dat was ongekend. En ik twijfel er dan ook geen moment aan dat ook deze Prius plug-in op het moment dat het accupakket leeg is, ontzettend zuinig is als je er een langere rit mee maakt. Ik ga niet zeggen dat hij de 1 op 30 haalt, maar het zal mij niet verbazen. Mede ook vanwege het regeneratieve remsysteem waarmee je uiteraard weer energie terugwint en terugstopt in het accupakket. Dat is al dik 25 jaar het geval in de Prius, maar in die vijfde generatie is het wel net even natuurlijk iets geavanceerder. Want dat regeneratieve remmen, dat kan die nu ook zelf bepalen aan de hand van de voorligger. En op dat moment is het dus zo, ik heb deze techniek al eerder ervaren in de nieuwe Corolla bijvoorbeeld, dat die de radar gebruikt om op de voorligger adaptief af te remmen. Dat werkt ontzettend goed bij Toyota. Die techniek hebben zij heel erg goed gefine-tuned.
Maar op het moment dat er dus geen voorligger is, remt hij net even iets minder enthousiast af en dan rol je wat langer door. Ook dat is gunstig voor het brandstofverbruik. Maar het mooiste is, en dat heb ik dus ook ervaren op die reis naar Mont-Saint-Michel, is dat hij op het moment dat jij gaat afdalen, dat was ergens in de buurt van Trouville als ik het goed heb, ik had toen een flinke afdaling en ik kwam beneden in een dorpje aan met in één keer gewoon 7 kilometer range in het accupakket. Hij blijft regeneratief remmen, hij blijft energie terugwinnen en op dat moment kan je dus meer energie terugwinnen dan bij een normale hybride. Want hij heeft die flinke buffer van in dit geval 13,6 kilowattuur tot zijn beschikking. Dus bergaf, hij blijft terugwinnen, hij blijft terugwinnen, hij blijft opladen, hij blijft opladen. En het is niet zo dat dus het compacte accupakketje van een normale hybride vol is geraakt. Nee, hij heeft hier een enorme buffer. En dat is dan op zo'n moment echt absolute winst. Kijk ik naar het rijden met de Prius plug-in, ja, dan matcht het rijgedrag absoluut met het uiterlijk van de auto. Ik rij nu met de Solar Edition, dus die is voorzien van de zonnepanelen in het dak, maar ook zeker dus die 19-inch lichtmetalen wielen. Erg strak rijdende auto en dit is ook zeker het resultaat van het nieuwe TNGA platform, de tweede generatie van het TNGA platform, dat ook al schuilde onder de vorige generatie Prius. Toen zorgde het al voor een enorme verbetering voor wat betreft het rijgedrag. En die TNGA basis die treffen we ook aan onder bijvoorbeeld de RAV4, de Corolla. Je treft het zelfs aan onder diverse Lexus modellen. Dus een ontzettend goed stijf platform. Maar je merkt wel dat dit eventjes de next generation is. En je merkt het onder andere aan het feit dat hij nog strakker aanvoelt. Dat platform is overduidelijk stijver geworden dan voorheen. En dat resulteert er dus in dat hij aan de ene kant mooi comfortabel is, maar dat wel in combinatie met hele strakke rij-eigenschappen. Leuke rij-eigenschappen bovendien. Want het is een erg enthousiaste bereide auto. Zeker ook omdat ze hebben gekozen voor een lekker enthousiast reagerende stuurinstallatie. Dat No More Boring Cars van Toyota, dat hebben zij zelfs doorgevoerd in de Prius. Ik merk gewoon op dat ik die auto echt uitnodig tot een best wel pittig rijgedrag. Ik had echt zoiets van, ik ga hier eventjes lekker naartoe. En hij is heel voorspelbaar ook, hij is goed te plaatsen. En het is echt een ontzettend leuk rijdende auto geworden. Mijn definitieve oordeel op dat vlak als mede het verbruik en hoe de aandrijflijn uiteindelijk echt zal bevallen, die blijf ik jullie nog schuldig, omdat ik dat pas echt kan oordelen aan de hand van een uitgebreide testperiode in Nederland. Maar vooralsnog, aandrijftechniek, de rij-eigenschappen, dat zit wel snor bij die Prius plug-in. Sterker nog, ik kan bijna niet geloven dat ik heel de tijd aan het rijden ben geweest met een Prius. Hij voelt zelfs strakker aan, hij voelt misschien nog wel een tandje moderner aan ook op dat vlak, dan denk ik zelfs de Toyota Corolla. Dus misschien heeft de Corolla er een directe concurrent bij gekregen. Wat betreft het design, wat betreft de rij-eigenschappen en ook het vermogen. Maar laten we eerlijk zijn, de Corolla is wel een stukje praktischer, want de kofferruimte van de Prius, dat is niet zijn sterkste punt. Ondanks dat de batterij van de plug-in hybride aandrijflijn is verhuisd van de kofferbak naar onder de achterbank, is het nog steeds niet een al te grote ruimte die je aantreft met nog geen 300 liter in totaal. Wel kan je de achterbankleuning in een verhouding van 60-40 neerklappen, maar ook dan blijft het een vrij, ja, niet al te hoge auto. Wel is het een relatief gezien vrij ruime vijfzitter, dus dat maakt het een en ander wel goed. Iets dat ik wel mis op de tweede zitrij, dat is een setje ventilatieroosters. Raar dat Toyota daar niet voor heeft gekozen in deze klasse. Wat absoluut een groot contrast is met de voorgaande vier generatie Toyota's Prii. Nou spreek ik volgens mij twee keer in meervoud. Ja, dat is toch wel de zitpositie achter het stuur. Je stapt in die Prius en je voelt je direct één worden met die auto. Ze hebben nu echt gekozen voor een lage positionering achter het stuur. Ten opzichte van het dashboard ook. En dat zorgt er echt voor dat je nu een rijderspositie aantreft in de Prius. En dat is eigenlijk nooit het geval geweest. Je zat altijd wat meer op de bok. Niet dat ik mij daar aan heb kunnen storen, absoluut niet, maar het is wel een groot verschil. Want als dat iets is waar jij absoluut van houdt, dan zou je nu gewoon zelf dus zo'n Prius kunnen overwegen. Wat betreft de rest van het interieur, de gebruikte materialen, de afwerking, de bouwkwaliteit, maar ook zeker het design, is het daarnaast goed te merken dat Toyota een trede hoger op de ladder wil gaan staan met die Prius. Het steekt allemaal erg mooi in elkaar. Er is heel veel aandacht besteed ook aan de afwerking. En ook met name die bouwkwaliteit zit wel dik op orde. Het is immers een Toyota.
Ook voor wat betreft details als bijvoorbeeld een memory voor de elektrische stoelverstelling, maar ook een mogelijkheid dat op het moment dat jij uitstapt dat de stoel naar achteren gaat en op het moment dat jij juist weer instapt dat de stoel weer naar voren schuift. Het zijn allemaal een beetje van die premium noviteiten. Ook zeker het feit dat we stoelventilatie aantreffen in de Toyota Prius, want ook dat is wel erg prettig. En wat ook hoort bij een lekker sportieve zitpositie achter het stuur, is een stuurwiel dat goed verstelbaar is. En dat is gelukkig zo het geval. En dat stuurwiel, dat deelt een beetje zijn genen met de BZ4X, een volledig elektrische Toyota. En dat betekent dat het stuurwiel vrij compact is, maar dat je het ook laag moet positioneren ten opzichte van het digitale dashboard recht voor je neus. Een beetje als Peugeot. Want dat digitale dashboard recht voor je neus zorgt ervoor dat jij je ogen altijd goed op de weg gericht houdt. Het geeft je alle informatie, ook de navigatieaanwijzingen. Wel is het jammer dat je voor diverse instellingen van de veiligheidssystemen daar in een menu zal moeten gaan en dat dit niet even snel mogelijk is via het multimedia navigatiesysteem. Want voor wat betreft de veiligheidssystemen, de Prius debuteert onder andere met een automatische snelheidslimiter aan de hand van verkeersborden die leest aan de kant van de weg. Maar dat werkt niet al te prettig, zeker ook omdat hij soms wel eens een verkeerd verkeersbord kan aflezen en dat hij dan ook heel de tijd gaat pingelen als je te hard rijdt. Is gewoon niet heel erg fijn, dus dat zal je eigenlijk direct moeten uitschakelen en dat moet je dus in dat systeempje doen met de schakelaars hier op het stuurwiel. En dan vind ik eerlijk gezegd het fijner als dat kan via het multimedia navigatiesysteem, maar dat is dus niet het geval. Ook goed om te weten en een erg mooi stukje innovatie van Toyota, die zonnecellen op het dak maken het mogelijk dat zij direct het accupakket bijladen. En dat betekent dus op een zonnige dag dat ze tot 8 km range kunnen toevoegen. Parkeer jij een paar dagen buiten op straat? In de zon, zal ik wel doen, ik zal hem hier in een parkeergarage zetten, dan kan je zomaar ineens een volle accu krijgen. En dat betekent dus dat je in potentie gratis kan rijden met die Prius. Als jij hem gewoon altijd op straat parkeert en er schijnt ook maar een beetje zon, laat hij in principe continu jouw accu bij. Je houdt dus ook altijd een volle accu op die manier, maar je hoeft dus ook niet geforceerd continu te gaan zoeken naar een laadpaal. En dat is dus echt wel uniek. Daarnaast heb ik aan de chief engineer van de Toyota Prius gevraagd of de auto ook in staat is om stroom af te geven aan andere apparaten via een V2L aansluiting. En dat is volgens hem het geval. En dat is best uniek, want stel je gaat kamperen of op vakantie met die Toyota Prius, dan is het dus mogelijk dat je in potentie een ongelimiteerde stroombron tot je beschikking hebt als jij kiest voor die Solar Edition met die zonnepanelen op het dak. Want hij kan dus maximaal 3,3 kW afgeven aan derde apparaten. Denk bijvoorbeeld aan een televisie, een koffiezetapparaat of het ongelimiteerd opladen van je laptop of je smartphone. Het kan dus. En dat is best mooi, want dan trekt hij wel het accupakket leeg. Maar dankzij die zonnepanelen wordt hij ook weer bijgeladen. Wat ook een erg slimme zet is van Toyota, is dat zij ervoor hebben gekozen om ook de Prius te leveren in combinatie met een volledig digitale achteruitkijkspiegel. Je hebt weliswaar ook nog een normale modus, maar omdat die achterste ruit vrij smal is, het is een hele gestroomlijnde auto uiteraard, is het zicht naar achteren niet al te duidelijk. Maar die digitale achteruitkijkspiegel lost dit op. Wel is het verder goed om te weten dat het zicht naar voren, zeker ook gewoon naar de zijkanten en naar achteren ook vanwege die grote buitenspiegels, dik op orde is. Ja, is de vijfde generatie Toyota Prius echt de nieuwe toekomst voor Toyota? Nou, als je het mij vraagt wel, want zoals je wellicht wel kan zien, ik heb echt een glimlach op mijn gezicht. En dat in een Toyota Prius. Heel eerlijk te zijn, heb ik altijd wel een glimlach op mijn gezicht gehad in een Toyota Prius, aangezien ik persoonlijk een enorme liefhebber ben van innovatie en mooie technieken in de autowereld. Dus ik kijk dan niet per se naar bijvoorbeeld een wat meer gedegen rij-eigenschappen of een wat saaier of misschien volgens jou wellicht lelijk uiterlijk. Dat vind ik gewoon veel minder belangrijk. Dat zijn secundaire zaken voor mij. Maar het is wel zo, deze nieuwe vijfde generatie Prius combineert een ontzettend zuinige, innovatieve aandrijflijn met strakke, verrassend goede, krachtige rij-eigenschappen, maar bovenal ook een hele potente aandrijflijn. In welke rijmodus je ook zit, elektrisch of hybride. Dit is misschien wel by far de leukste, krachtigste en best rijdende PHEV van dit moment. En jawel, dan heb ik het dus over een Toyota Prius. En dan laat ik natuurlijk exoten van McLaren of misschien zelfs Ferrari achterwege. Maar in de normale autoklasse is dit
de auto die je op dat moment moet hebben als je op zoek bent naar die specifieke eigenschappen. En jawel, dan zal je dus bij Toyota moeten aankloppen voor een Prius. Vond jij deze eerste kennismaking met de Toyota Prius leuk en interessant? Dan zeg je, ik wil meer van Insta-autovlogs zien. Volg mij dan 24/7 via Instagram, Facebook en Twitter. En vergeet je ook zeker niet te abonneren op dit YouTube-kanaal. Ik ben Erwin Verstegen en ik zie jullie graag in de volgende video. Doei!